als Mercedes dan eindelijk met een elektrische S-klasse komt. En even nog voor your reference, de S-klasse natuurlijk, zeg maar, de Mercedes-Benz. Hè? Zeg maar, waar ze alles in stoppen wat ze kunnen. Wat altijd het beste van het beste moet zijn. Hè? Dat beste ode niet. Maar als ze dan eindelijk met een elektrische versie van die S-klasse komen. Ja, dan zitten daar natuurlijk allerlei bizarre features en bizarre feitjes die we erover kunnen vertellen bij. Dus daar ga ik even doorheen lopen. 11 stuks om precies te zijn. Laten we beginnen met dat accupakket. Meer dan 107 kWh groot. Dat is het grootste accupakket wat er nu in een productieauto leverbaar is. En er zullen straks ongetwijfeld auto's komen die nog groter zijn. Maar voor nu, meer kilowatturen ga je niet krijgen in een productieauto. Punt is namelijk altijd bij een elektrische auto. En dan komen we bij nummer 2. Is dat je, ja, je wil veel range. En wat heb je daarvoor nodig? Grote accu en efficiëntie. Wat hebben ze gedaan om efficiënt te worden als S-klasse, maar dan elektrisch? We hebben de afscheid genomen van de traditionele limousinevorm. Maar het is veel gestroomlijnder. Dus die vorm is anders. Het is, ja, druppel of gesmolten zeep. Het is maar net hoe je het wil zien. Maar in ieder geval behoorlijk afgerond allemaal. Mooi is het misschien niet altijd, maar bijzonder is die geweld. En bijzonder gestroomlijnd is het ook. De kampioen van dit moment, CW-waarde 0,20. 0,2 dus. Het is echt heel gestroomlijnd. Dan nummer 3, ja, de WLTP-range. Niet deze versie van deze vierwielaandrijving, maar de andere versies. 770 kilometer WLTP range. En we zeggen altijd, nou ja, 3/5 of zo heb je dan in echte omstandigheden. Zeker als het een beetje slecht weer is. Nou, dat is in ieder geval meer dan voldoende. En dat is een bizarre prestatie van Mercedes-Benz. Want zo lekker waren de andere EV's nog niet die ze tot nu toe hadden uitgebracht. De motorkap, die natuurlijk geen motorkap is, maar de frunk bij andere merken, kan niet open. Maar waar moet je dan de ruitenwisselvloeistof bijvullen? Nou, hier. Een soort asbakje, maar hier kan je dus gewoon bijvullen. En het is ook een goede hoogte om andere dingen mee te doen. Maar dat zal ik jullie niet aanraden. De tankklep, maar dan de tankklep voor de laadpoort natuurlijk. AC en DC laden, nou ja, geen grote verrassing. Wel een grote verrassing, nou ja, soort van. Plug and charge. Dat betekent op het moment dat je je laadkabel erin steekt, dat de Mercedes EQS zegt, hi, it's me, reken maar af met mijn baasje. In plaats van dat je dan nog met een laadpas, zeg maar, weer langs de paal moet halen. Werkt nog niet overal, maar eindelijk een beetje logica daarin. En dan de belangrijkste wereldprimeur voor de EQS. Dit is de eerste Mercedes-Benz ever ooit. Niet helemaal waar, bedenk ik mij, maar dat maakt niet uit. Voor persoonauto's in ieder geval toch. 6 zijruiten. Dit is namelijk ook een ruitje. Ik kan niet doorheen kijken, want er zit dashboard achter. Maar het is glas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En ik bedoel dus 6 per kant. 12 totaal. Nog een voor- en een achteruit. Deze auto heeft ook nog een panoramadak. Nog 2 stukken glas erbij. Even tellen. De vorige keer zei ik het verkeerd, maar het is 16 stuks. 16 ramen om naar buiten te kunnen kijken. Nog niet het record gehaald van de Samba-bus. Die heeft er volgens mij 23 in bepaalde configuraties. Maar het is in ieder geval lekker veel glas. Een ander leuk ding. Dat zien we bij meer auto's, zeker deze klasse. En het is echt heel erg fijn. Fijner dan je bedenkt. Ik heb het niet over stuurwiel stoelverwarming, dat heeft hij namelijk ook. Maar achterwielbesturing. Als ik zo helemaal indraai, dan gaan de achterwielen tot 10 graden mee. Dat is overigens een optie. En dat kan je ook als over die air update kopen. Als je auto achterwielbesturing heeft, heeft in eerste instantie 3 graden tegensturen of meesturen, afhankelijk van wat je aan het doen bent. Maar dat kan je dan met software update gewoon even afrekenen bij Mercedes-Benz en dan krijg je dat. Het helpt met de draaicirkel. 10,9 meter. En dat is voor een auto van deze lengte bijzonder klein. En dan het volgende, om maar weer eens aan te geven het niveau van detail waar Mercedes-Benz naar kijkt. Stel je bent aan het snelladen langs de snelweg. Iemand anders let niet op en rijdt tegen je aan met, weet ik van wat voor snelheid. Nou, tijdens het snelladen zijn nog steeds alle crash-systemen actief. En dat betekent dat hij dan meteen de stroom er kan afgooien en een soort noodmodus gaan, weet ik van wat er dan precies gebeurt. Maar in ieder geval, het geeft aan dat ze daar eens over hebben nagedacht. En dan weet ik vrij zeker dat ze niet bij ieder merk doen, maar Mercedes-Benz is nogal van de detail. Ja, en dan hier voor mijn neus. En het gaat de hele lengte. Het zogenaamde hyperscreen van Mercedes-Benz.
Het is eigenlijk niet echt één scherm. Het is wel één glasplaat, zomaar mooi zwart. En daarachter zitten drie schermen. Eén voor mijn neus, één voor de passagier. Erg leuk, vooral kinderen weten dit erg te waarderen als ze voorin mogen zitten. Zal ook een reden zijn waarom ze dan ook weer voorin willen zitten, want dan kunnen ze allerlei dingen doen. Die zijn allebei 12,3 inch groot en dan... hiervoor in het midden 17,7 inch. Het is ook echt fors. Lekker. Goed om te zien. Het is ook wel echt iets wat Tesla natuurlijk ook al deed. Maar het werkt gewoon wel mooi. Maar dit hele ding is als het ware één scherm. Weet je, en dat is gewoon echt wel bizar groot. Het is, ja, weet je, voelt zo vernieuwend dat je dan maar de hele breedte hebt. Hebben ze gewoon erg goed gedaan. Maar je moet dan ook weer nadenken als Mercedes-Benz zijn. Nou ja, het ging om die details. Ja, wat gebeurt er als je een ongeluk hebt? Want het is een grote glasplaat die dan, nou ja, kan van alles mee gebeuren. Ja, er zijn voorgedefinieerde breekpunten. Maar er zit ook een crashstructuur met schuim en allerlei andere dingen. Een titanium frame in, waardoor dat goed zou moeten blijven. En het glas is ook heel hard gemaakt, gebakken op een speciaal procedé. Dus ook daar is weer over nagedacht. En dan het laatste, natuurlijk allerlei comfortfuncties en natuurlijk massage voor de stoelen, dat spreekt er voor zich. Maar ook energizing, comfort, frisheid, warmte, vitaliteit. Weer een open plek in het bos. Ik weet niet precies wat je daarmee moet zien. Maar de mooiste vind ik power nap. Ontspant u zich met een korte slaap. Positie van stijl, roeruiten en dak worden automatisch ingesteld. Power nap. Nu kunnen we. Stoel geplat. Zo, ik ben weer wakker. Bedankt voor het kijken. Ja, de 11 bizarre feitjes van de Mercedes EQS. We hebben natuurlijk ook een hele rijtest ermee gemaakt. Maar die kan je hieronder dan in de omschrijving vastvinden. En ik heb ook een linkje in de video. Weet ik wat allemaal gegaan. Dingen die we kunnen doen in YouTube en op andere platforms. Zullen we doen. Nou, bedankt weer. Tot de volgende keer.